eigenlijk hoorde ik alleen maar een stukje blik. Ik denk, ja, een stukje blik. En denk ik, van, nou, het is gewoon een bommetje tegenaan gegaan. En toen ik ging kijken, ja, toen zag ik dus inderdaad de kogel van de ene kant. En aan de andere kant was hij weer eruit gegaan. En op de hoogte, waar ze met het reservewiel zit, als ik 5 kilometer langzamer had gereden, had hij zo in mijn hoofd gekomen. Heb je enig idee waar je bent beschoten? Ja, op de Posjesweg richting Kinkerstraat. En een van die zijstraten daardoor. Maar je weet dus dat dat de politiekogels zijn? Nee, dat weet ik niet. Nee. Ik dacht kogels van die daders. Nee, dat weet ik niet. Je bus heb je moeten laten staan? Ja, ja, de bus moest blijven staan. Ik wou hem meenemen. En hun zeiden van nee, hij moet blijven staan, want hij is die wrikt is het, zeg maar dus. Maar ben je niet enorm geschrokken? Nee. Nee, echt niet echt, nee. Wat een sensatie op de maandagmiddag was dit, hè? Ja, rond een uur of 12, kwart over 12. Ja. Ik kwam net van de klant vandaan. En van dezelfde heb ik heel veel kleding in de winkel, in de bus hangen. En dan gaat die kogel ook dwars doorheen, dus ja. Dat is minder erg dan dat hij door je hoofd gaat? Uiteindelijk wel, ja. Ja, zeker.